even. Maar ja, precies. Ben ik in beeld? Ja, Hallo. ben je in beeld? Hoi. Mooi waar, hè? Heerlijk. Heerlijk. Ja. Lekker even in de Ja. tuin. Super waar. Waar hing je met hoor? Even toe heen, ja. Yoga. Even horen, Van yoga alles, en ja. even rennen. En weer, Ja. ik ren nog ja, zo'n oerke. En zie je, hier krijg ik er maar even om best. En dan gaan we het er even over mooi als het er eigenlijk is. Zeg maar. En yoga? Ja, En daar daar is gaan we er het even even rust over. van. Ik sportte vroeger al een heel prutten, maar ik zit nog met wat reumatische dingen. En dan is yoga wel heel erg lekker. Tenminste, als die een hast is, het echt nog heel rustig praat. En dan doe je wat oefeningjes, doe je wat spieroefeningen. Ja, komt zo lekker tot jezelf. Nou, Nou. groetjes Jelly. Hoi, Lijk ik er Jelly. niet? Ja, Ik doe voor de hè. televisie. Ja. Nou, doei. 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 Ja. En moest dan wel mij Ja, in september. ja, dat mag wel. Ja, nou dat ken. Jawel. Dit gaat hoe yoga? Dat gaat Ja, door dat gaat hoe de ja. yoga. Jo, wat ik wel beziekie. Ik moet het ook wel eens proberen, ja. Ja. Maar Henk wil echt voor de rust. En ik had ook meer voor de spieren, hè? Want mijn orthopeed zei van doe maar yoga. Dat helpt. Denkt hij. Dus daar ben ik erbij komen. Want ik heb dat nooit bedacht. Hele yoga net, ja? Nee, vond je het te zweverig? Ja. Ja, ik ben meer van de hut en actief en vliegen, draven, volleybal, reetrieden en zo'n soort dingen. Daar hoor ik van. Meende ik. Maar jouw lichaam zou het eens even wat Die oors. protesteert. Ja, en dat is wel heel rottig. Maar ja, dan maak je wat oors uitvinden, hè? Het ene wil dan niet meer en dan zit je wat oors. Maar ja, wat dan? Dat is krijg je aan het punt. En je maar dat accepteren. Oh, dat is slecht. Ja, Het accepteren, dat is net zo makkelijk. Vind ik. nee. Nee, Dat heet nog wel moeilijk maar. ik vind het wel heel moeilijk accepteren. Ja. Ja, dat is een heel prutte ding gewoon niet meer keer als dat het net lukt. Dan ben maar heel eenvoudige dingetjes. En bijvoorbeeld een appelschil of beertmeisje of een dekbeter in troeven of zulke dingen. Parkenskillen, nou. Ja. Dat is drama. Ja, dat houdt dan op. Dat accepteren. Moeilijk. Vind ik. Ja. Wil jij wat actiever bezig?